Afgelopen week is er een vergadering geweest over of het Sint-Jan-kerkhof gerenoveerd moest worden. Wij hebben iemand gevonden die daar meer over kon vertellen. Mijn naam is Henk Hendriksen. Ik ben voorzitter van de werkgroep Sint-Janskerkhof in Sluis. We staan hier aan de restanten van de Sint-Janskerk die hier achter ons ligt. Deze kerk is gebouwd in de eerste kwart van de 14e eeuw. Een prachtige kerk vol met monumenten. Maar helaas door een fout van de loodgieter in 1811 is deze kerk afgebrand. En ja, tot daarna niet meer opgebouwd. En in 1823 zijn de restanten weggehaald. En zo is die dan 100 jaar blijven liggen tot omstreeks 1948. En toen is er een opgraving gebeurd waarbij gekeken is welke graven zitten er allemaal in de kerk. En daar breken een aantal prachtige grafkelders te zitten met beschildering, met miniaturen. Daarna is het terrein verdiept achtergelaten, zoals je achter me ziet. En daar zijn ook grafstenen die daar, van mensen die daar natuurlijk begraven liggen, zijn weer teruggelegd. Rondom zijn de muurtjes opgemetseld en rond de contouren van de kerk. Nu zijn we inmiddels 60 jaar verder en zoals te zien is, zijn die muurtjes ingestort. En wij als werkgroep proberen de Sluis te interesseren om dit terrein weer opnieuw weer aan te leggen. En zodat het voor meerdere doeleinden geschikt is. Als je het terrein egaliseert en anders inricht, dan kunnen er meer parkeervakken bijvoorbeeld ontstaan daar rond. Maar je kan dit terrein ook gebruiken als bijvoorbeeld een beeldentuin of een ontmoetingsplaats of een tentoonstelling. Er kan muziekoptredens plaatsvinden, kortom, je kan er van alles mee doen. En een aantal grafstenen die hier dan liggen, die kunnen dan weer toch weer beter tot z'n recht komen. Dit terrein is natuurlijk, hier liggen de oudste roerende monumenten. En met roerende monumenten bedoel ik dan de grafstenen. Hier liggen nog middeleeuwse grafstenen. En het enige wat er nog over is van dat oude, is het gerestaureerde Belfort. En het terrein waar we hier staan, waar dus die monumentale Sint-Janskerk gestaan heeft. Het zou dus eeuwig jammer wezen als je dit terrein zou egaliseren en er verder niks mee doen. En ook je historie niet zou willen vertellen wat er hier gestaan heeft. Want dit maakt toch een belangrijk deel uit van de historie van Sluis. Dus dan vindt u het ook wel heel belangrijk eigenlijk dat er geld ingestort wordt?